Aloha. Voel je dat ook? Dat soort van verschuiving, energie die je denkt, is toch wel anders? De volle maan komt eraan, maar is anders. En toen kwam ik een post tegen van Petra Stam en nog een andere collega. Super mooi. Pluto en de zwarte maan. Ik denk, oh ja. Oh ja, je staat tegenover elkaar. Oh ja, maar daar gaan we zo even over hebben. Vandaag ga ik niet meer, ik ga het vandaag niet over de maanstanden hebben. Ik ga geen astro-update doen. Ik ga eigenlijk wel een astro-update. Ik jok. Maar ik ga niet van maandag naar vrijdags weekend de maanstanden opnoemen. Ik ga opnoemen wat nu heel belangrijk is deze week. Zodat je echt gaat begrijpen, echt ook jezelf gaat begrijpen. En zodat je daarop kan mediteren en vanuit dat stukje van leegte en liefde en rust opnieuw mag gaan manifesteren. Want denk ik dat deze dagen tot aan de 9e iets zichtbaar van jou wordt of van de ander. Zodat je dan beter richting kan kiezen. Zullen we het zo aangeven, doe ik het dan. Goed, Pluto en de zwarte maan. Maar sinds gisteren. Daar ben ik heel blij om. Neptunus is weer direct gaan lopen. Die was volgens mij vanuit juni, een paar maanden, in de retrograde. Dus nu gaat hij direct lopen. Dat betekent dat heel veel van velen van ons onze dromen gaan realiseren. Of in elk geval dat het zichtbaarder wordt. Want weet je verlangen? Wat is nou echt jouw droom? Want we hebben zoveel dromen en zoveel ideeën. Maar wat is die ene verlangen die jou opsteekt en die jou die kant op brengt? Ik hoop dat het wanneer de zwarte maan aan die kant op gaat en Pluto even weer hun eigen standen gaan nemen, dat je dan ineens helder wordt, hè? Met die volle maan erbij in tweelingen. Dus dat vind ik heel mooie transities en week. Want ik zat verleden week al erover na te denken. Daar was ik even stil. Toen dacht ik aan de kinderen, die toeslagen van kinderen, het verloren kind, daar zit ik heel erg mee. De machtsmisbruik rondom kinderen. En deze week viel allemaal de kwartje, want ik voel altijd de energie wat eerder dan soms wordt aangegeven. En toen viel het kwartje echt voor mij. Dus dat dacht ik ga vandaag met jullie daarover hebben. Dat, hè, die Neptunus gaat direct, dat betekent dat we dromen kunnen gaan realiseren. En we gaan voor de hogere plan door creatiever te zijn. Dat je echt je creatieve gaat ontmoeten of dat heb je al lang ontmoet, maar dat je het misschien serieuzer gaat nemen, want je wil op aarde brengen, dat wat je wilt. Die creatieve kant zal je daar brengen of je wordt daar bewust van. Beter gezegd. En dan tot 9 december, sinds gisteren, Pluto en de zwarte maan staan tegenover elkaar om iedereen hier op aarde, vooral mensen die spiritueel bezig zijn, om jou te helpen transformeren en op jouw levenspad of je zielenspad, jouw verlangen. Maar zeer ga ik al loslaten. Dus dat zijn die 4, 5 dagen dat we moeten gaan leren loslaten. Dat je moet het gaan zien. Dus je gaat het zien door al die transities. Het gaat omhoog komen. Dat stukje wat je moet transformeren, die dan je ook gelijk op je pad gaat zetten. Of dat je daar ineens bewuster van wordt. Van, oh, als ik nou dat ga doen. Dat is eigenlijk waar ik altijd naar verlangde. Maar door al die lagen van pijn en verdriet en onmacht en onzekerheid en beïnvloeding of naar het nieuws kijken, denken dat het niet mogelijk is, is een grote kans dat je dan in mogelijkheden gaat denken. Omdat het een soort van boel opklaart, maar dan moet wel de donker is voorbij. Yes, en daar zitten we in. Dus het kan dat je minder energie hebt. Dat je heel moe bent of dat je lijkt alsof je de doel of doelloos bent. Maar dat is helemaal niet waar. Je wordt nu eigenlijk een soort van getrimd, hè, bootcamp. Dat het omhoog gaat komen, heb ik geschreven. Daar waar je ontevreden over bent, dat moet je opruimen. Want daarachter ligt dat stuk die jou naar je droomwens gaat brengen. Die zet je op je pad. Doordat je al dat gedachtes bij jou laat vallen. Dus het laat jou de disharmonie zien. Laat me het zo zeggen, want vandaag viel de bron. Dus je gaat dan zien waar jij uit balans raakt. En waar en wie, nou dan zeggen wat jou uit balans brengt en wie de onwaarheden vertelt.
Zowel daarboven, naar beneden, hiernaast, de buurvrouw, tegenover jou, op je werk, vrienden, familie, onwaarheden komen zelf. En dat vind ik zo mooi, want daardoor kunnen we met z'n allen voor harmonie kiezen, ga ik vanuit. Net als de dagkaart vandaan, want het zijn altijd met z'n tweetjes. Maar waar kies je voor? Dus, het gaat komen. En het gaat zich verspreiden onder ons, met de mens. En dan kunnen we weer verder. Dus ik hoop dat je op de 9e gewoon al weet wat en wie jouw leugens vertelt. En wat om jou heen gebeurt die jou constant uit balans brengt. En dat is tijd om op te ruimen. Om geen aandacht meer aan te geven. Laten voor wat het is, zoals het is. En zorg dat jij transformeert. Nou, 5-5 als ik het zeg. Ga ervoor. En dan, we zitten al in de boogschuttersseizoen. Dus die vraagt je ook om jezelf te bevrijden van de diepste pijn. Want hier is de boogschutter, Chiron. De gewonde hielen. He is a god. Dus, zie het goddelijke in jou, maar dat ga je pas zien als je dat daaruit haalt, die dingen waar je ontevreden over bent. Dus daarom ben ik zo blij met de zwarte maan en de Pluto die tegenover elkaar zitten. En die Neptunus die nog voorbij komt, de water. Heerlijk, heerlijk. Dus, mediteer in deze donkere dagen. Sommige mensen hebben gewoon de donkere nachten van de ziel. Al verleden week, dat voelde ik al verleden week, denk ik. Nou begrijp ik het, toen ik het las. Ik denk, wauw. Dus mediteer echt in deze donkere dagen. Maar mediteer om jezelf naar het licht te brengen. En dat kun je ook doen door jezelf in het licht te zetten. Dan benoem je dat. Ik ben licht. Ik sta in het licht. Blijf herhalen. Ik ben, waar ik verleden week al over had bij Yin en Yang. Breng dat in balans. Zodat je kan zien wie jij bent en daar werkelijk trots op kan zijn en met je passie en open hart het trekken naar beneden. En dan ga je allemaal dingen creëren, want ieder van ons is creatief op een fantastische mooie manier. Dit is onze gave, dat is die cadeau die we van God hebben gekregen. En zo niet, wie heeft ooit die tekenfilm Soul gekeken? Ik vraag altijd aan iedereen om naar Soul te kijken van Pixar. Dat wordt zo mooi en goed uitgelegd over hoe karakter wordt gevormd. En dat je een doel moet hebben. Iets die jou een godsvonk geeft. Wanneer je die godsvonk in jou voelt, dan wil je op aarde komen. En misschien dan dat je nu op aarde bent, dat je die vonk voelt. En dat je dat gewoon wil gaan delen met ons. En delen is, ga alleen, maak millions en bel de familie en ons. Maar als jij mensen wil meenemen, dat is de grootste les. Ik moest leren dat ik nog soms wekelijks, dagelijks meemaak. Dat ik denk, oh nee, dat weet je nog, weet je nog. Dus herinner jezelf ook, dat delen is alleen gaan en terugkomen en dan uitdelen. Samen gaan heel vaak vertraagt de boel. En natuurlijk kunnen heel veel mensen samenwerken, maar dat is dan ook nog gaan en de rest brengen. Yes. En dan hebben we nog de volle maan in boogschutter. De 8e, 7e, 8. Zon in boogschutter. Hun zijn tegenpolen. Dus oude zaken. Dat voel je nu al. Oude zaken denk ik zelfs dan van 3-5 jaar terug. Kan het zelfs zo zijn. Die nu omhoog komen. Voor een definitieve besluit. Van je zwarte maan. Die Pluto die je laat dingen zien. Je ontevredenheid die jij niet meer trekt. Je wordt dan gewoon moe van jezelf, waar ik het over had. En dan komt die volle maan nog eens een keer in de boogschutter van fix yourself. Right about now. Want we willen omhoog getrild worden. We gaan naar 23. Dan natuurlijk is nog heel veel werk te doen. Maar je wil niet dit van 22 meenemen. Dat. Ja, want we gaan naar het jaar 7. En het 7 is voor mij het goddelijke. Ja, 7 dagen, 7 oceaan. Dus dat goddelijke moet eigenlijk al begin januari al duidelijk voor je zijn. Als je er nu nog aan werkt, de laatste weken. En het is mogelijk door dingen die langskomen. En nu voor de waarheid gaan. Niet meer uit disharmonie, onzekerheid, ontevredenheid, woede, verdriet. Jaloezie. Ik voel veel jaloezie ook in deze donkere dagen. Allemaal eruit. En dan heb je een andere kijk, uitzicht.
andere manier van doen. Je houding is dan ook veranderd, want dat is het belangrijkste, aan je houding werken. En dan ga je je beter voelen. En het thema rondom deze volle maan, vond ik heel bijzonder, is onrecht en zorg rondom kinderen. Voor je kinderen. Dus, mama's, papa's, die bezig moeten zijn om hun kinderen. Dit is het moment, dit is een fantastische moment om dingen op te klaren, goed gesprekken te hebben met elkaar. In de naam van je kind, niet in de naam meer van mij of van de vader van de kind of de moeder van de kind. Wat hebben onze kinderen nodig nu? Daarom zit ik hier heel veel mee. Wat hebben onze kinderen nu nodig? Zodat hun, want wij zijn de voorlopers, we hebben nog de voorouders. En het is niet dat ze fouten moeten maken, want ze moeten ook leren. Maar wij als volwassenen, mensen die wat stabieler zijn, kunnen echt wel voor zorgen dat onze kinderen, vooral de nieuwe generatie die zo goddelijk zijn. Want ik blijf zeggen, mijn nichtjes van 20 naar 18, naar 10, nou, mijn nichtjes van 3 zijn alles voor mij. Mijn neefjes, mijn bonuskind, ze zijn zo bijzonder. Dat ik dan de pad wil leggen voor hun, dat ze minder tegenaan lopen. Weet je, de persoonlijke ontwikkeling, dat ze lekker naar school kunnen. Dat ze wel hun rechten hebben, dat ze niet gediscrimineerd voelen. Dat ze door het verleden te kennen, door dat we incarneren, dat we alle kleuren zijn. En dat we allemaal dit hebben meegemaakt. We zijn allemaal slachtoffer en een dader geweest. Zowel de man of de vrouw of de kleurling of de zwarte of de rode of de gele. En het moet allemaal helemaal duidelijk worden dat we alles voorbij zijn gegaan. En dat je in dit leven dit zelf hebben uitgekozen, zowel als man als vrouw, om het uit ons te halen. Dat ontevredenheid en dat van vroeger. En snappen dat alle leraren tegenover ons staan is, zoals ik altijd zeg, hè, mijn quotes. Ik wil dan altijd alle leraren bedanken van het donker en het licht. Want het brengt me naar de heelheid, naar licht en naar liefde. Doordat ik ben gaan lopen. Maar als je niet blijft lopen, dan blijven ze je knuppelen. En dat is dan aan jou. Dus, thema is onrecht, zorg rondom kinderen en machtsmisbruik. En dat komt allemaal door die planeten er zo om zitten. Dat de maan dit afgeeft naar ons. Yes? Nou, ik heb vandaag voor de Gaia orakel gekozen. Moeder Aarde. Wat wil je ons vertellen? Zo'n mooie kaart. Nou, vandaag viel die zendtuin. Moet jullie echt even de dagkaart lezen. Kijk dan hoe pretty, pretty ze is. Het is mijn China Girl van David Bowie. Kijk eens, een heilige moeder. Aarde, super mooi. Super mooi. Nou, moeder aarde, wat ga je ons vertellen? Mijn voorouders, wat gaan jullie ons vertellen? Maandag, dinsdag. Dat is toch te trots om op te worden. Wij zijn zo trots. Ik heb er al een vlog over gemaakt. Vroeger maakte ik ruzie met de tijd. En nu denk ik, weet je, ik gebruik de tijd. Dan ga ik al dat het voor de tijd wordt, dat de tijd komt. En dan is stoptijd. Hoorde je dat toeter? Dus ik vecht niet meer. Ik ben niet meer die konijn die aan het opschieten is. En ik bedoel aan het haasten is en het schiet toch niet op. Dus ik doe het nu van, oh, het komt nu binnen. Dus laat me nou vast nu meegeven. En dan, op het moment dat ze het nodig hebben, dan zijn ze er. Dus ik vind het zo mooi. Kijk eens, en reflectie is de onderste kaart. Ik vind dit prachtig. Illusie, zelfonderzoek en verandering. Nummer 13. En de boodschap is hier. Zulke lekkere kaarten. Heb ik gehad van de mama's van mijn verkering trouwens. Dus er zit zoveel liefde bij, hè. Van mijn jassie. Mijn lekker ding. Die moet, daar moet ik op wachten hoor. Ik heb nog maar 2. Ja, we kunnen trouwen. Hij is de grootste concurrent van Jonathan, zeg ik altijd. Oké. Ja, zie je, gaat zeker kijken. Dus alvast een kusje voor jou. Kun je me terugkussen, dan kunnen we dat weer even laten zien. Nou, woensdag, donderdag. Vrede. Oh, ik heb een de obstakels. Oh, en de magische bos, hier woon ik. En dan de godin van de maan ligt. Zie je, heb je het door? De maan. Die gaat hier allemaal op ons schuiven. Dat dit het een van de belangrijkste is deze week. Die transformatie with the black moon. Lil, het is geen grap, hè? Dus we voelen het. Maakt niet uit waar je bent, waar je staat.
wie je bent, wat je doet, rijk, arm, schuin. Dun. Je voelt hem. Ik zat gisteren met Maria Magdalena te praten en dit is wat ik zag. En dan zie ik de hart van Maria Magdalena hier. Het heilige hart. Passie, liefde, spiritueel evenwicht. Dit is de verlangen en de passie. Samen te zeggen, de passie, dat zijn en dan moet je de verlangen, die brengt je daar naartoe. Als jullie me goed begrijpen nu even. Want ik vind het zo mooi, die energie, dat ik er bijna van schrik. Inzicht. Intuïtieve communicatie. Ja, wauw. Nou, vandaag. Check mijn vlog. Check mijn website. Ik meen het, ik heb spray, steam. Echt waar, zelfs mijn magic jar die jouw spiritueel echt opent, zou helpen. Harmonie creëren door evenwicht. En vooral informatie zoeken over yin en yang. Ik ben, weet je nog, als je hebt gekeken, ik ben. Lees, informeer jezelf. Visualiseer dat je de yin en de yang bent. En hou dat slachtoffer en dader uit je systeem. Mooiste cadeau wat je jezelf kan geven. Dinsdag, we gaan naar de volle maan. Kijk naar de volle maan. Vrede. Stop ongewenste en storende gedachten. You better stop. You better think. Of stop. In the name of love. Niet dat ik kan zingen, maar ik zing hem voor jullie. Magisch, het magische bos. Hier woon ik. Ja, kom maar langs. Mysterie, magie, verrukking. Ik nodig je uit. Nummer 9. Ben ik geboren ook. Mijn 9e maand. Kom langs. Zie al die hartjes bij mij in mijn magische bos. Visualiseer. En vraag God. Mag ik het magische bos van Manon zien? En dan misschien kom ik haar daar tegen. En dan kan ik tegen de aanleunen. Tegen de rots. Want ik heb altijd mijn voeten in het water. Ik kijk altijd naar de mooiste watervalrots. Moeder aarde. Vaderzon is er. Ik ben een beetje Maleficent. En al mijn zieltjes omheen. Ik nodig je uit. Kom daar naartoe. Ja? Mediteer. Magische bos van mij. Of zeg het gewoon, dan kom je bij mij. En dan hebben we nummer 31. Obstakels worden uit de weg weggeruimd. Bescherming en begeleiding. Ik krijg ook echt zo'n gevoel bij. Want dit is wel heel krachtig. Ik slaap ook altijd met Ganesha. Die heb ik echt op mijn nachtkastje staan. Om alle obstakels voor mij weg te halen. Ook dat onzichtbare. En misschien kun je dat vragen. Daarom, ik hou van de Hindoe goden. Daar werk ik ook het meeste mee. En de Afrikaanse goden. Maar zij is wel echt mijn schatje. En hier is ze prachtig getekend. En ik ben er zo blij van als ik dat zie. Hij zei, yes, woensdag, donderdag en een weekend. Hopelijk wens ik jou rond de 9e naar de 13e. Een inzicht achter de sluier van de illusie. En communicatieve, intuïtieve communicatie, stille verluisteringen van het hart. Wauw. Nou, die valt, dus dit is echt heel belangrijk. Dat je hart mag horen. In het magische bos hoor je hem. Kom maar op bezoek. Klop maar aan bij mij. Prachtig. Prachtig. Dus sta je scheef, ga recht staan, want het wordt allemaal naar buiten gebracht. Ganesha gaat het allemaal laten zien. Kom in balans. Wees lief tegen de vrouwen en de mannen, maar vooral lief tegen de yin en de yang energie in jou. Weet dat we gelijk, hè, dat we niet gelijk zijn, maar wel gelijkwaardig. Heel mooi. En loslaten. Die ene meneer of die ene mevrouw. Die jouw lessen had moeten leren, zodat je verder kan. Vooral als het rondom kinderen gaat. Ik heb een nieuwe deck. De chakra van je hart. Kijk eens de onderste kaart. Alles beweegt nu. Volgende seizoen. De 21ste komt eraan, hè? Dan hebben we die winter. Zo dus. Ja, 21ste. Dat komt er ook nog aan. En kijk eens, verplaatsing, geografische afstand, de 15e van de volgende maand. January.
Dit is de liefdeskaart, de chakra van je hart. Wat gaan ze ons vertellen? In de liefde, waar staan we? Ik geloof dat we elkaar allemaal hebben ontmoet. Mijn kaarten blijkbaar dus ook. Maar ik zie ook dat we allemaal dus die ontevredenheid, door dat onrecht bij jou is gedaan, doordat iets met de kinderen is en doordat machtmisbruik, of dat ben jij die dat doet of de ander heeft dat bij jou gedaan. Daarom het thema is dat we moeten gaan opruimen. Gewonde kind, papa mama verhalen, je kent het, exen, weet ik wel, familie, vriendengroep, genen die hebben gekwetst, leraar uit de liefde, ook nog zo. Die moeten we dus allemaal een plek gaan geven. Want jij staat dan al in de donker. Jij neemt dan die persoon mee in jouw nieuwe relatie. Terwijl die persoon al lang aan het feest vieren is in zijn nieuwe huis. Of hij of zij met een nieuw gezin. En wij, die van Menna's World, niet kunnen loslaten misschien. Nemen het constant mee. En dat maakt je ontevreden. Dan kijk je boos. Maak je verdrietig. Sluit je hart. Let erop. Maar het is aan bewegen en het is aan jou om mee te bewegen. En ja, het doet pijn. Heel veel pijn. Maar het wordt beter. Want achter de pijn is er breed lijd. Singles hoor ik als eerste. Waar staan we? Waar staan jullie? Singles zijn diep aan het nadenken. Jezus, kom niet uit, boys. Hé, hey, waar de single ladies? Oh, mijn single ladies. Oh, mijn single ladies. Wat is er aan de hand? Oh, iedereen is in een cocoon. Ik kan jullie bijna niet pakken. In energie. Ladies. Oké, en gentlemen. Wat net zeggen. Ik moest jullie roepen. Pas je aan haar emotionele ritme aan. Pas je aan. Wat betekent dit? Oh, terugkerende thema. Van de lente. Dus in de lente was misschien iets gebeurd. En je bent misschien... Je haar staat ook emotionele ritme aan. Februari zou je meer weten voor de singles. Ik zie hier ook 11:45. Roze, bloemen, harten. Allemaal struiken. Er is een emotionele verbinding. Daarom februari, dat is de waterman. Die verbinding is er al, toch, single? En dat kan spiritueel zijn. Of je hebt het al gezien, dit jaar nog, dat zei ik. We hebben allemaal elkaar gezien voor de ontmoeting. Sommigen, ik zweer het, kan nog voor de 30-31ste. Maar, daar, je moet jezelf, ja, ik voel deze kaart echt. Je moet met jezelf verbinden, lichaam, ziel en geest. Maar niet gelijk aan dat andere emotioneel gaan verbinden. Want dan komt die les nog een keer terug. En dat is zichtbaar in deze week. Met het zwarte maan en de Pluto. Voor de single mensen. Deze week is het heel belangrijk dat je moet weten. Dat je emotioneel verbonden mag zijn met iemand. Maar je mag niet jezelf tekort doen om daar te zijn of dat te krijgen of bij elkaar. Als jullie begrijpen wat ik je wil zeggen. En in februari kun je misschien beter emotioneel verbinden. Doordat je deze week, nee, met deze maan, het gaat loslaten. Want je weet het al. En anders is je emoties constant troebel van slag en in illusies. Maar in het weekend komt er een inzicht. Knesha is hier om jouw obstakel weg te halen die misschien niet zichtbaar is. Hypnose is de laatste tijd de gekte. Heel goed om te doen. De yin en de yang. En dan kom je in de zentuin. Het komt. Februari hebben veel mensen me wat te vertellen. Singles. Mooi. Verliefd. Verliefd, verliefd, verliefd. Let's go. Nou, gelijk naar relatie. Oeh, volle maan al. Je moet niet luisteren wat anderen tegen je zeggen. Dan zag ik juist vaak vrienden die echt goed met elkaar bevriend zijn. Die beïnvloeden elkaar. Want het is jouw ervaring. Het is niet de ervaring van de anderen. En het is niet waar.
voor haar of voor hem werken wel zo, maar niet voor jou. Want we hebben een andere pad, weet je nog? En dat gaat Pluto jou laten zien. Nou, nog een keer. Alles bewegen nu. Te leuk. En leuk. Leuk. Weg met de route voor de... Oh, wat leuk. Voor de relatie, mensen. En binnenkort een nieuwe ontmoeting. Niet omdat de relatie... Niet denken dat de mensen gelijk... Ah, vreemd gaan. Nee. Een nieuwe ontmoeting is... Wat ik ooit naar de nachtzon had gekeken. Verliefde mensen, kom zo. Want dit zie ik zo helder. Moet ik vertellen aan mensen die in een relatie zitten. In deze donkere dagen... Zien we misschien ook dat stukje en wat jou ontevreden maakt in de relatie en wat niet werkt. Maar deze week zie ik ook, zeker tot aan juni, de masker, de vliegtuig, de afspraken zijn gemaakt al die maanden. Dat mensen die echt bij, hè, die zeker voor elkaar hebben gekozen, dat heb je al gedaan. Dat je hebt voor gekozen om elkaar opnieuw te zien na die transformerende weken waar ik zeker in zat met mijn webshop, hè. Vriend op zijn manier. En dan ontmoet je elkaar opnieuw. En dan lijkt het wel een nieuwe ontmoeting. Dat je weer helemaal verliefd wordt in een relatie met elkaar. Dat is wat ik zie. En ik moet niet liegen. Ik voel hem toch wel. Die niet bij elkaar horen. Die moet eind van het jaar al alles opgelost hebben. En dan moet iets binnenkomen die de ander laat bewegen. Nou, verliefde mensen. Met deze volle maan in tweelingen. Tweelingen komen op aarde om hun geliefde te vinden. De tarotkaart, de geliefde, is volmondig ja kunnen zeggen. De juiste beslissing kunnen nemen vanuit het hart. Leuk hè, uitdagend, want ze zijn een luchtteken. Dan hebben ze nog twee zielen, daar maak ik een grapje van. Heel mooi. Dus, verliefd en single. Om je daar aan te passen emotioneel, om te kunnen verbinden, moet je je bindingsangst en je verlatingsangst sowieso even opnieuw naar kijken. Maar deze volle maan is hetzelfde als ik ooit toen had gevraagd met de weegschaal. Dat je met jezelf moet trouwen. Bij deze volle maan, verliefde mensen single. Met je knietjes echt op de grond. Je steentjes hebben opgeladen. En ask God om jou verliefd te laten worden op jezelf. Want diegene heeft jou misschien al gezien. Of die andere. Maar ben jij verliefd op jezelf? Kun jij dan het aannemen hoe de ander zo jou dan gaat eren? Hè? Van de yin en de yang. Kun je daarmee omgaan of denk je dat hij of zij liegt? Ze zeggen dat je mooi bent of dat je goed bent. Dat ze gefascineerd zijn. Dat ze geïnspireerd zijn van de manier waarop je leeft en doet. Dat moeten we met z'n allen een inzicht over krijgen. Door te weten wie jij in werkelijkheid bent. Dus wanneer iemand jokt of niet jokt. Dan weet je ook welke stappen je moet ondernemen onder deze volle maan. Want de zon in boogschutter, maan in tweelingen, tegenovergestelde tekens. Dus je gaat echt heel veel zien. Want die zwarte maan is hier, Lilith. Die is eentje hoor. En Pluto. Die is supersonic. Je voelt hem echt wel. En dan hebben we nog die andere retrogrades. Maar Neptunus is hier. Dat is toch een papa, die zee die dan het laat stromen. Gaat laten stromen. Yes, gaat laten stromen. En ruim op. Opruimweek. Stond ook ergens in een artikels. En het is echt voelbaar. Yes, dan wens ik je een hele mooie week met veel inzichten. Dat je in balans komt. Dat je kennis hebt opgeroepen. Dat je je wil emotioneel verbinden aan iemand die in het licht staat. Doordat jij jezelf in het licht hebt gestaan. En dat je samen reis kan maken. En dat je samen ervoor kiest in een relatie of verliefd of onderweg om altijd de ander opnieuw te willen zien. Een daad zegt niet over wie die persoon is. Het kan een traumarespons zijn. Yes? Kus. Tot donderdag.